I was living with two families. It's not nice. Een woning is voor iedereen belangrijk en dat geldt natuurlijk ook voor vluchtelingen, voor statushouders. Soms kan het erg lang duren voordat er een woning vrijkomt voor een statushouder. In Nederland is een woningtekort en dat is een ingewikkeld probleem. Sommige mensen die wachten soms jaren voordat ze eindelijk een sociale huurwoning toegewezen krijgen. En dan kan het best oneerlijk voelen als een statushouder ineens wel een woning krijgt toegewezen. Maar ligt het wel zo simpel? In Onder de Loep zoek ik het uit. Vindt u dat vluchtelingen voorrang moeten krijgen op een huis? Ik vind dat iedereen gelijke rechten zou moeten hebben op een eigen huis. De mensen die hier wonen, die zijn ingeschreven 20 jaar, 15 jaar. Ze gaan reageren op hun woning, ze krijgen niet. En vluchtelingen die komen gisteren, die krijgen gelijk een woning, alles wordt betaald. Maar ik vind wel dat ze op onderdak moeten. Kun je niet op straat slapen natuurlijk. Stel je voor dat je huis en haard moet achterlaten en dan een nieuwe thuis moet vinden in een wildvreemd land. Ja, voor heel veel vluchtelingen is dit de realiteit, zo ook voor Ribal. Maar gelukkig heeft hij hier nu in Emmen een nieuwe woning gevonden. Ik ga bij hem op bezoek en ik kom niet met lege handen aan. Hello. Hi, nice to meet you. Nice to meet you. Can I come in? Yes, please. Hi. Wauw. Hallo, kijk eens. Hallo. Zo, dit zijn jouw kinderen, hè? Ja. Ja, wat leuk. Yes. So why do you need a desk? My work was always on a desk. I work as an assistant architect. You were an assistant architect. Yes. So you were drawing a lot, I imagine. Yes, 2D and 3D drawings. And you want to pick it up again and start drawing again? Yes, and I do art actually. I became an artist like 3 years ago by a project I did here in the Netherlands while I was living in the AZC. Ik heb even wat cijfers voor je. Van de totale migratie van de afgelopen 10 jaar is slechts 11% vluchteling. En de rest van het percentage bestaat uit expats, seizoensarbeiders, studenten en remigranten. Dat zijn Nederlanders die eigenlijk weer terugkomen naar Nederland. Ja, en als je ingeschreven staat bij de sociale huur moet je soms wel 7 jaar wachten op een woning. En in de hoofdstad soms wel 13 jaar. Maar 10% van de sociale huurwoningen gaat uiteindelijk naar een vluchteling. I hope you are handy a little bit because I am not. Oh. Yes. Yeah, like this? Yes. So Ribal, how long have you been living here in this apartment? Almost 2 months. 2 months? Yeah. And do you like it so far? Yes, really. Yeah? Yes. It's like a normal life actually after living in 6 years and a half in as it says, and I was waiting for this moment to move here. Yeah. It's really beautiful but also strange. Like Yes. I think I need more time to realize. Yeah. To realize It's like it's almost too good to be true. Yes, too good to be true. Mijn naam is Jamila Schans. Ik ben kennislijncoördinator asiel en migratie bij het WODC. Vluchtelingen verblijven natuurlijk eerst in een AZC. Daar krijgen ze te horen of ze een status krijgen. Als ze die status gekregen hebben, worden ze gekoppeld aan een gemeente. En die gemeente gaat dan voor de vluchtelingen een huis zoeken. In de meeste gevallen is dat een huis in de sociale sector. So you came here, and where did you live? I lived in the AZCs all the time. What is it like to live in an AZC? What does it look like? Do you have a room? What is it? How does It's it work? always a sharing space with another asylum seekers. A lot of rules around living. The longest time was in Emmen. It was an apartment consisting of 5 rooms, and I was living with 2 families. What was that like? Yeah, it's like okay. You can be honest. It was awful, probably. Yeah, it's not nice. No, it's not nice. I mean, I don't want to complain because if I will put the whole picture, I am safe. I mean, the aim why I came here was happening all that time because I'm still safe. I'm still of course. doing good. Yes. But still, it wasn't nice. No. Yeah, it wasn't nice. Like this? Yes.
at any time in that period of 6.5 years, did you know on forehand it was going to be 6.5 years? No, or you I didn't didn't know? expect that at all. When I arrived here, they finished the procedure and they go home in like a year or 6 months that time. But I didn't know that the cases were different between asylum seeker to another one. Also, it took like 2.5 years to get an interview and a decision later on. So, Wow. yeah. Ik ben Jacco Daagvos. Ik ben werkzaam bij het Sociaal Cultureel Planbureau als onderzoeker. Een woning is voor iedereen belangrijk en dat geldt natuurlijk ook voor vluchtelingen, voor statushouders. Het is ook een manier om ingebed te raken in de Nederlandse samenleving. Hè? Dus dat je contact kunt leggen met de buren, dat je daar vandaan naar werk kunt zoeken. De woningmarktkrapte wordt echt niet veroorzaakt door de komst van migranten. Zeker niet uitsluitend. En dat is in de afgelopen maanden, zeker tijdens de verkiezingscampagne, heeft dat heel sterk de boventoon gevoerd. Yes, and this? What has changed the most for you since you've had your own home? Now I know more about my future. I know that I am living here. I know that I'm staying in the Netherlands. I know that I'll be safe. This is my dreams. Just I have no big dreams. Just to live normal, to be recognized as a human. Okay, here we go. Finally. Finally a desk so you can work again. Wow. Thank you so much for your story. Thank and you. I wish you all Thank the you. best. Thank Very you so happy. much. I'm very curious about all the beautiful things you're gonna make on this Thank you so much. desk. Thank you. Vluchtelingen met een urgentieregeling die krijgen dus inderdaad voorrang op een woning. Maar ja, dat betekent natuurlijk niet dat zij ook de oorzaak zijn van het woningtekort. En je hebt nu bij Ribo gezien hoe belangrijk het is voor vluchtelingen om een eigen woning te krijgen. Want ja, dat is de eerste stap naar een nieuw, fijn, gezond, gelukkig leven.